20 jaar. Elke dag een nieuw gebaar. Schutterij, dat is ons hart. Met een vuurtje dat steeds start. Van de straat tot aan plein. Samen staan wij groot en klein. Met de trom in klaroen. Wij zullen ooit verzoen. Schutterij, we zijn aan het filmen. Ja, moet je ook lachen, Bobby, lachen. Ja.
krijgen dadelijk nog een stukje optreden van de Majorettes en van de Liers. Ik zou zeggen, geniet ervan. Welkom. En wordt het dan koning, denk ik. Of eerst... Eerst krijg je de dingen, toch? Eerst van de Liers en de... Schutterij uit de Wilhelmina. Werd steeds genoeg. Alle jonge leiden weten. Werd maar wat. En als ruitkoning Geert Keurtjes met als koningin Bianca Keurtjes Harmsen. Ook in deze schutterij vier ereleden. En ik nu na de bestuur en de ereleden zitten in de Vendeleers en Turkwoord. Hun worden genoegd door de erewacht. Zullen wij willen wie de van harte welkom en een groot applaus.
Het thema van vandaag is broederschap en dienstbaarheid. Twee kernwaarden van onze schutterijen. Broederschap is de basis van onze relatie met elkaar. Het herinnert ons eraan dat we niet alleen individuen zijn, maar leden van een grotere familie. Dat betekent dat we elkaar moeten steunen, respecteren en bemoedigen, ongeacht onze verschillen. Dienstbaarheid is de handeling waarmee deze broederschap in praktijk gebracht wordt. Door elkaar te helpen, versterken we de band die ons bindt. En als ik om me heen kijk, in een wereld vol oorlog en andere ellende, dan denk ik dat daar nogal het een en het ander te behalen valt. Laten we hier vandaag deze waarden vieren. Laten we ons toewijden aan een leven, broederschap en dienstbaarheid. En laten onze schutterijen een lichtend voorbeeld hieraan zijn. Dank jullie wel. Schutterijen kennen vele tradities en worden van generatie op generatie doorgegeven. Vandaag willen wij stilstaan bij de overleden leden van de 5 Didamse schutterijen. Met name bidden wij voor de overleden leden van het afgelopen jaar en voor hen steken wij nu een kaars aan. Het schuttersfeest kan beginnen. Hoe anders is het van ver van hier, maar ook dichtbij. Ontheemden op zoek naar onderdak. Jongeren op zoek naar een eigen stek. Vluchtelingen op zoek naar een veilige plek. En dan straks. De strijd barst los. Wie is de beste of wie wordt het gegund? Wie wordt de koning of koningin? Wie mogen we feliciteren? Voor wie gaan we juichen? Wie gaat onze schutterij straks representeren? Hoe anders is het in de wereld? Waar verdriet is en gemist, uitzichtloze situaties. Waar mensen monddood worden gemaakt. Waar mensen zich niet durven uitspreken over hun geloof of afkomst. Of wie ze zijn en waar ze voor staan. Vandaag zijn we samengekomen op deze plek van rust en bezinning. En straks lopen we samen de klanken van de muziek achterna, naar de plek waar samen feest wordt gevierd. Vlaggen worden gezwaaid en klokken zullen luiden. Dankbaar zijn we voor trouw, dienstbaarheid en broederschap.
De volgende keer gaan we van links naar rechts. Dus nou alle zes van links beginnen. Had hij hem er nou aan of niet? Nee. Had hem er niet af, hè? Ik zal even doen. Waarom in Didam strijden we om de titel ringkoning hier? Het is ons jaarlijkse gebeuren, veel plezier en heel veel sfeer. Er moet precies in de ring worden geprikt met veel gevoel. De spanning stijgt en iedereen kijkt vol verwachting naar het doel. De ringkoning zijn, dat wil toch iedereen? Hoop en vreugd, wat een festijn. Het is een wedstrijd vol geluk bij Wilhelmina in de zonneschijn. Met vriend en vijand, zij aan zij, strijdend voor de hoogste eer. Het is een spel met diepe zin, een avontuur keer op keer. De spanning neemt nu door de dag, de ring verdient. Wie goed doet, die wint, heeft ook het hart geraakt. Een gelukkige winnaar overstemt de moed. Ringkoning zijn, dat wil toch iedereen? Hoop en vreugd, wat een festijn. Het is een wedstrijd vol geluk bij Wilhelmina in de zonneschijn. De beste schutter in het land. Stijn schoot op het lepeltje, iedere keer weer raak. Stijn, nieuwe koning van de Wilhelmina. Met vast hand en scherp oog, geen doel blijft hier nog droog. Op het lepeltje, iedere keer weer raak. Stijn, de nieuwe koning van de Wilhelmina. Wie de held van ons dorp, laten we zingen zonder zorg. Stijn schoot op het lepeltje, iedere keer weer aan. Stijn, de nieuwe koning van de Wilhelmina. Die de held van ons dorp, laten we zingen zonder zorg. We zingen zonder zorg. Wat leuk! Gefeliciteerd! Heeft die oor? Zie jij eruit? Oh ja. Dat is wel leuk, want dat is dus de dochter van Jessica. Ja, ik hoor die heel goed. Ja, wat jammer. Ja, wat jammer. Wat is Ik heb het nooit
De strijd die is...
is nu echt geweest. En vieren samen schuttersfeest. Op zondag komen wij hier met z'n allen samen. Wij vieren schuttersfeest met jong en oud. Wij zingen, dansen, lachen en genieten hier het meest. Bij Wilhelmina is het altijd feest. Op zondag komen wij weer met z'n allen samen. Wij vieren schuttersfeest met jong en oud. Wij zingen, dansen, lachen en genieten hier het meest. Bij Wilhelmina is het altijd feest. Wij brengen altijd links. Schutterij Wilhelmina. Samen staan we sterk en fier. 70 jaar van pracht en praal. Onze warmte deel met elkaar. Onze liefde groeit en bloeit. Minuten, uren. Familie en met vriend, wij brengen altijd mee.